Hey, hey, wat wekker, hier is de bakker. Hey, hey, wat wekker, hier is de bakker. De wekker, hier is de bakker. Dan ben je net goed wies. Hoi, ja, god, de win je al. Sorry, ik ben nog helemaal bezig om te oefenen en ik pak je nog strieken. Maar kom verder. Ja, wat leuk. Ik ben aan het oefenen. Ik ben mijn pakje aan het strikken. Mijn zuster Clivia pakje. Wat, nou ja, goed, dat heb ik op Berlin heb ik dat spelen. Ja, ik wil het eigenlijk weer oppakken, maar net alleen voor mezelf. Net gewoon samen voor de lol, maar voor een goed doel. En het goede doel dat is de Serious Request van 3FM. Misschien ken je dat wel, een actie die zij toch al vlak voor Christ. Nou ja, wat ik dus wil, is dat mensen bedrijven particulieren mij inhuren als zuster Clivia. En dan neem ik de muziek mee, of misschien wel live muziek. Ik krijg ook heel leuke reacties. En dan kom ik optreden voor een jaloerke. En dan, ja, uiteraard met mensen ervoor betalen. En dat geldt, dat gaat dus naar het Rode Kruis, naar Serious Request. Ja. Tadaa! Nou, dat is dus zuster Clivia. Pas nog, gelukkig. En hoe kan mensen er nou boeken? Nou ja, mensen kennen Sjen op de site van komzelfinactie.nl, van 3FM dus. En of ze kunnen mailen naar mij op jelmar@hotmail.com. Nou ja, als mijn mailen alleen dan kom ik er natuurlijk net. Dat ik zal nou even bij bedrijven los. Om jezelf aan te prijzen voor zelfs. Zodat ze mijn boeken kennen. Ja? U spaken, u spaken, u spaken. Oh, lekker warm. Dus even Sjen, warm. Ah. Goeie. Dag. Hoi, ik ben zuster Clivia, zat je joggen? En je hebt vast een Christborrel of een ijsborrel dit hier? Klopt. Ja, nou, hoe lijkt het jou dat ik dan van jou kom te jongen? Als zuster Clivia. Nou. Net mij de dwars slaan. Ja, zuster, nee, zuster. Dat klinkt hartstikke leuk. Nou, fantastisch. Maar ik moet wel even weten, kost dat dan ook wat? Ja, maar het is voor een goed doel, hè? Voor Serious Request van Radio 3FM, voor het Rode Kruis. Oké, nou dan komen we er vast wel uit. Dat dacht ik wel. Wil je dan ook wat laten horen? Hoe klinkt dat dan? Want ik moet natuurlijk wel weten van, nou, Ja, hoe zit dat? ik heb de baan bij me, moment. Nou, laat me even wat horen dan, ik ben benieuwd. Net mij de dwars slaan. Ja, zuster, nee, zuster, geen dwaze dingen dwaan. Ja, zuster, nee, zuster, Jerine boren. Ja, zuster. Nee, zuster. Tielt in de moren. Ja, zuster. Nee, zuster. Ja, nou ja, en zo dus, hè. Wil je nou ik dat de zuster bij jou op visite komt, dan weet je het mailadres. Maar vergeet ik net om eventjes op de site te gaan, komzelfinactie.nl en zie je dan naar de actie Zingende Zuster. Doneer wat of jouw stem en wat wit, jij mij dan op de landelijke radio. Dank u wel. La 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 la.